De eeuwenoude mergelgroeves hadden en hebben een grote aantrekkingskracht. Voor mensen, gewone burgers, maar soms ook hele bijzondere. En natuurlijk voor sommige dieren. Die zijn er ondersteboven van. Waar gaan we naartoe? Een bijzonder opschrift. Oké. Kom maar eens mee. Bukken. Ja. Mensen hebben hier echt moeite voor moeten doen, hè? Om Ja, hier te kunnen graveren. Het is geen gewone gang. Je ziet dat het een speciaal uitgehouden holte is inderdaad. Ja. Een soort schuilkelder. Ja, dat denken we wel inderdaad. Er staat hier een oud opschrift, 1760. Oh. Mensen hier toen al tijdelijk verborgen hebben. Hier geweest de tsaar van Moskovien, de 26 juli van het jaar 1717. Dat was zijn hoogbezoek, hè? Dat was hoog bezoek inderdaad. Of dat hij echt hier binnen is geweest, Tsaar Peter de Grote, dat weten we niet. Maar dit opschrift is wel naar aanleiding van dat bezoek gedaan. Ja, het is geen grapje van iemand. Nee, het is geen grapje. Er is wel uitgebreid onderzoek naar gedaan dat dit wel een authentiek opschrift is. We weten niet wat hij zit, was in bouwkunde, in materiaal voor gebruik en had een afspraak in Maastricht met de gouverneur en is hier in het bos geweest. En hoogwaarschijnlijk ook in de winning hier, want het was natuurlijk al aan de gang. Dus. Ja. Een rood-wit lint, geen politie, gelukkig, Nee, geen maar het is politie. wel gevaarlijk aan die kant, begrijp ik, hè? Ja. Hier zijn stukken die zijn instabiel. Dat kun je daarachter wel zien, dat is een stuk afgekomen, Oh ja, stukken van de hoeken ja. af. En dan willen we niet dat daar mensen in de buurt komen. En natuurlijk ook wel eens ongenode gasten die de groep Ja, want hier mogen in feite helemaal geen mensen komen meer, toch? Nee, deze groep is afgesloten. Ja. Maar er worden wel vleermuizen geteld en daarvoor moet die ook gekeurd worden. En daarvoor leggen we dit soort muurtjes en spannen we linten, dat mensen weten dat ze tot hier kunnen tellen en kijken, maar niet voorbij het lintje kunnen komen. Ja, maar te zien aan al die opschriften zijn hier door de jaren heen heel veel mensen geweest. Hè? Van Peter de Grote tot gaan we zo door. Hè? Tot erkende berglopers. Wat zijn dat dan? Ja, je hebt natuurlijk mensen die hebben interesse in het ondergrondse, zullen we maar zeggen. Ja. Je kunt ervoor een cursus volgen en als ze die cursus hebben, dus krijg je dus les over stabiliteit en waar je aan moet gedragen en houden. En als dan een groeve open is, Ja. dus op beschikbaar wordt gesteld, dan kunnen ze daar zelf ontdekken. En het is een mooie plek voor vleermuizen. Hè? Een hele mooie plek inderdaad. Het klimaat is hier optimaal. Vleermuizen hebben koude nodig en vochtigheid voor de winter, om de winter door te komen. En hier is het heel koel, vooral hier het ingangsgebied. Dus dan kunnen ze ideaal vertoeven. Ja, en hoe lang zitten ze hier? Echt de winterperiode, dus van oktober tot ongeveer april en dan vliegen ze weer uit. En gaan ze weer op zoek naar voedsel en insecten buiten. Ja. En hoe gaat het beheer voor jullie? Hoe beschermen jullie deze diertjes? Nou, vooral dus door in de winter de rust te bewaren. Dus we laten geen mensen binnen. En het is echt een plek waar de vleermuizen gewoon rustig kunnen hangen. Want soms hangen ze hier, soms hangen ze daar. Ja. En vooral die verstoring willen we dus niet hebben. Dus nu zijn we hier vandaag. Maar we zijn Niet maar... toch praten dan, hè? Dan Nee, maken ze precies. wakker. Terug naar het licht. Dus dat ligt vandaag.